Software maken, dat is niet gemakkelijk. Je zou denken dat je dat normaal gezien heel de tijd aan je computer doet. Maar het is ook belangrijk om net te visualiseren wat iemand doen is. En daarom hebben we heel veel elementen om te visualiseren wat er nodig is. Ik leg het u even uit hoe dat we dat gaan aanpakken. De kalender. Hier houden we een overzicht van alle grote milestones, alle belangrijke momenten in het project. Heel visueel, zodat we ten allen tijde weten wat de belangrijke volgende stappen zijn. Zo. Okay. Dit zijn de user stories. Dit zijn beschrijvingen van wat je in de app kan doen. Dit maakt het overzichtelijk over ons om te zien wat de grote elementen zijn waar we gaan werken. En je ziet ook, er zijn verschillende secties. Dit zijn dingen die je echt moeten maken, dit zijn dingen die leuk zijn, dit zijn dingen die we nu niet gaan doen, maar ooit willen doen. De klant heeft gekozen welke dingen voor haar heel belangrijk zijn en we hebben dat makkelijk kunnen bespreken aan de hand van deze kaartjes. Dit is de vocabulaire. Er zijn heel veel verschillende woorden die we gebruiken en dat wordt snel een zootje. Maar we hebben dat samen afgesproken welke woorden we gebruiken voor welke concepten. Dat maakt het heel gemakkelijk voor de programmeurs om in hun code aan te verwijzen, maar ook voor ons algemeen. Het is gewoon heel duidelijke woorden nu voor hetgeen dat we aan het maken zijn. Dit zijn alle verantwoordelijkheden van de gasten in ons team. Wie waarmee bezig is, wat de eindverantwoordelijkheid is. Dat maakt het makkelijk om taakverdelingen te maken. Dit is de Art Gallery. Iedereen in ons team denkt mee na over wat we gaan maken, over hoe het in elkaar zit. Het is ook programmeurs, designers, communicatiemensen. Iedereen is geïnvesteerd in wat we uiteindelijk gaan maken. Het werkt in 4 fases. En heel belangrijk daarin is deze timer, een timer. En we timeboxen alles. Het is eigenlijk brainstorm, maar we eerst 20 minuten lang nadenken over de mogelijke oplossing op papier, in stilte, heel belangrijk. Dan 20 minuten lang ieder apart schetsjes maken over mogelijke oplossingen. En dan nog eens krijgt iedereen een half uur om zijn eigen finale oplossing voor te stellen. Wat we dan doen is, iedereen krijgt van die stickertjes en dan stemmen we weer in stilte op de ideeën die we het interessantste vinden. En op basis van deze ideeën van iedereen en deze aanduiding van wat ze belangrijk vinden, kan designer dan aan de slag om een interface te gaan ontwerpen. Dit zijn al onze schermen van alle verschillende stappen in de app. Dit is een klein schetsje. Dat is praktisch. Bijvoorbeeld in meetings met de klant hebben we die papiertjes en tonen we die aan hen en bespreken we dat samen, zonder het al in details te hebben over hoe iets er gaat uitzien. Dat gaat puur over functionaliteit. Bijvoorbeeld gisteren hadden we een user-test gedaan en hadden we wat bijgeleerd over onze schermen. Dan kunnen we nu gewoon teruggaan hier naar ons overzicht en allemaal post-itjes hangen om uit te leggen wat we geleerd hebben. Er zijn ook prioriteitenstickers op. Bijvoorbeeld nu zijn we aan het focussen om deze 4 schermen uitgewerkt te krijgen tegen het einde van de dag. Dit is onze to-do-muur. Onze dagelijkse to-do's staan hierop, heel simpel. Wat gaan we doen, wat zijn we aan het doen, wat blokkeert ons en wat hebben we gedaan. Dan zie je makkelijk van Jean, die is momenteel bezig aan de history page. Michiel is routing aan het maken. Zo zaken. Het belangrijke hier is, we hebben de goal of the day. Vandaag willen we dit realiseren en dus moeten er geen kaartjes opkomen die daar niks mee te maken hebben. Dat is ons kanbanbord. Dit is onze retrospectiefmuur. Op het einde van iedere week evalueren we hoe we samen aan het werken zijn. Dus het gaat niet over het project zelf, maar over hoe wij als team functioneren. Dat is meer over emoties, hoe we ons voelen. Daarom ook hier, Koontje, wat vond je tof? Hier, wat vond je niet tof? Iedereen krijgt een post-it. Er wordt gevraagd om de dingen op te schrijven die tof en niet zo tof waren. Op basis van al deze dingen die goed en slecht zijn, gaan we meer concreet aan de slag.
En kijken we naar welke activiteiten gaan we stoppen, waar gaan we nu mee beginnen en wat gaan we mee verder doen. Dat is een fijne manier om de week af te ronden en om met nieuwe energie de nieuwe week in te gaan en om goed te denken aan hoe we samenwerken. Dat was het.